Dit is echt niet te geloven. Nummer 6. Laatste. Gek mooi ervan. Gewoon gek. Gelukkig vis ik nog veilig. Dus hij blijft alleen maar wegzwemmen met een richting in zijn bek. En de rest die verliest hij. Maar ik denk dat ik eerst misschien een bakje koffie of zo ga drinken. Heb je eindelijk eens een carp? Ja? Met 6 brazers. Knap de lijn.
soms even de dagen dat je beter onder in bed kunt blijven liggen. Nou, dat is ook. En zoals ik al eerder zei, vandaag een hele trieste dag. Dat is aan de overkant de club van de ervaringsleerjongens. Die hebben een vlotte race gehouden. 6 brazo's tot nu toe, 1 carper. Nou ja, die gevangen natuurlijk. Hè? De lijn was gebroken. Tijdens het inhalen, toen voelde ik al in de bliksem, de lijn die zit ergens achter. Ja. Dus het is gewoon ergens op afgesneden. Ja, zonde. Tot nu toe 2 uurtjes. Helemaal geen actie meer. Dus ik denk dat het afgelopen is voor vandaag. Voor de volgende keer merk ik wel dat dit een watertje is. De Zuiderwaard, waar je toch wel, laten we zeggen, met hennep, alleen met hennep, bij moet voeren. Dan krijg je veel meer actie op de stek. Of je nou alleen met boilies vist of met hennep en boilies, maakt niet uit. De brazen pakt toch alles. 18 mm boilies, 20 mm boilies, het maakt niet uit. De brazen pakt ze. Dus de volgende keer gewoon weer wat hennep erbij, meer actie en dan komt het vanzelf weer goed. Tot de volgende keer. Hoi. Nou, voor de verandering weer eens brazen. Dat het toch gewoon weer brazen zijn. Thank you.